Zo'n 2010 is er in Haas werken aan de bouw van de Witte Zwaan, een replica van het schip van Willem Barents. Het is september 2023. Het schip is al rom een ier kleer en ree om onder zeil te gaan. Elkenien is benijd hoe het schip zielt. Maar toestemming om te varen op het binnenwetter komt maar net. Oefenen met het schip op de IJsselmar is onmogelijk. Daarom is besletten de eerste zielproeven maar rustig waar op een Noordzee te dwan, van Schielge af. En dat zal nou barren. Nou, we gaan onze eerste echte zeiltocht maken. We hebben alles even voorzichtig met de motor een rondje gemaakt. Maar ja, waar het om te doen is, het is een zeilschip. En we willen, dat is de Schellingenboot. We willen dus echt het schip eens uitproberen wat de zeilen betreft. Dat is allemaal nog brandnieuw. En ja, we zijn natuurlijk vreselijk nieuwsgierig hoe het schip reageert, wat de zeileigenschappen zijn. Om een beetje te kunnen beoordelen wat voor problematiek Willem Barents de tijd had met zo'n schip als dit. Om op bepaalde wateren te mogen varen, moet je ook tegenwoordig certificering hebben, officiële goedkeuring. Het schip moet kwalitatief goed in elkaar zitten. Je moet aan allerlei wonderlijke voorwaarden voldoen. En ja, die zijn zo scherp en ingewikkeld, daar voldoen wij niet aan. Nou wordt er wel een uitzondering gemaakt voor traditionele vaartuigen. Maar in Den Haag krijgen ze nog steeds de voorwaarden niet op een rijtje waar dan een traditioneel vaartuig aan moet voldoen. Dus ja, daar hebben we nou meer dan 3/4 jaar op moeten wachten. En ja, anders waren we al een half jaar eerder weg geweest. Maar goed, dat kan niet anders. We doen eerst het grootzeil, jongens. Nou, we draaien aardig mooi. We zitten al halve wind. Ja, eerst grootzeil. Dus ja, nou mooi. We gaan. het is bijna zover dat het grootzeil erbij kan. Ja, 3 los. Hoi! Zo, schoten. Schoten. Beetje aanhalen. Kijken jullie zelf maar even hoe die staat. Ja. En soms kan het helpen om hem even aan te trekken en dan weer te laten gaan. En dan gaat hij beter vallen? Ja. Oké, helder. Ik mag de nobele rol van boots vervullen. En dat betekent dat ik zorg dat de mastbemanning weet wat ze moeten doen. Dus wat ze moeten doen om de zeilen te zetten. We hebben de bemanning verdeeld over de 3 masten. Dus dat iedereen de hele dag een beetje zijn eigen mast kan leren. In plaats van dat iedereen de hele dag verschillende dingen moet doen, want dan hebben we aan het einde van de dag waarschijnlijk nog niks geleerd. En dat gaat goed. Je ziet gaandeweg de paar uur dat we wel steeds meer handigheid krijgen. 1, los! Hoi! Nou, als jullie klaar voor zijn, kunnen jullie gaan brassen. De grote uitdaging bij al dit soort schepen is de dwarsgetuigde schepen, waar raas dwars op de mast zitten, of ze wel goed hoog aan de wind kunnen komen. Dus een beetje schuin tegen de wind in. Want dat is van essentieel belang voor de zeewaardigheid van het schip. Want als je in onbekende gebieden voor een kust komt met een aanlandige wind en die kust is gevaarlijk, je moet daar weg, omdat je er anders op de rotsen, strand of zandbanken, dan moet je tegen de zeeën in, tegen de wind in, moet je van die kust zien weg te zeilen.
1, 2, ja. En 1, 2, ja. En 1, 2, niet laten slippen, hè. Jo, 1, 2, 1, 2, ja. En door. Dat gaat zeker. 1, 2, ja. 1, 2, ja. We gingen noord en we kunnen dus in principe zuid. Ja. Nou ja, je dus- zou kunnen kijken dus- om een heel klein stukje af te vallen om te kijken of we die snelheid wat op kunnen bouwen. Dat zou leuk zijn. Was je heel goed zicht Heel op het klein vliegveldje beetje? afvallen? Een heel klein beetje. Gewoon, dat kan gewoon met heel kleine beetjes. hè? Daar hangt inderdaad een Amsterdamse vlag. Nou, dat heeft natuurlijk alles te maken met de reis van Barents. Het was een puur Amsterdamse onderneming, die derde reis om via de Pool naar China te reizen. En de Amsterdammers hebben eigenlijk de hele expeditie betaald. Die hebben dit schip gekocht, samen met nog een tweede schip. We hebben ook uit oude prenten uit die tijd, zie je ook dat de afbeeldingen van het schip ook een Amsterdamse vlag in de mast voert. Dus ja, wij volgen gewoon de traditie, dat kan niet anders. Ja, ho, pas op, ho. Je hebt best wel gewicht, hè? Ja, laat maar zakken. Ja. Rustig laten zakken, Auken. Wacht even, hoor. Ik moet even kijken. Jo. Ga je aanhouden? Gaat goed. Gaat goed. Hou maar. Eigenlijk overtreft het al mijn verwachtingen. We hebben ontzettend mazzel met het weer. Natuurlijk kan het altijd ietsje meer waaien, maar eigenlijk is het wel hartstikke fijn voor de eerste volle proefvaart met zeilen. Voor de kant hebben we al een aantal keren de onderzeilen gezet, maar de marsen hadden we nog nooit gezet. En ik zei ook toch een deels onervaren crew. En dan merk je gewoon dat we nu al langzaam op elkaar ingespeeld raken en iedereen een beetje weet wat er moet gebeuren. En ik ben ontzettend positief over vandaag. Ja, het is echt een genot om hier nu te zijn. We varen eigenlijk met een handicap, omdat blijkt dat het schip heeft al een paar jaar in het water gelegen, dat we een behoorlijke aangroei onder het schip hebben, wat enorm remt. Maar dat we toch heerlijk vlot met dit lichte weer door het water lopen. Nou, dat betekent gewoon dat de rompvorm gewoon prima is. En als we na een schoonmaakbeurt in de komende maanden opnieuw gaan varen, dan wordt het alleen maar beter. Het schip loopt fantastisch mooi en het stuurt prachtig in evenwicht. Nou, ik ben buitengewoon tevreden.